Goedemiddag, goedemiddag. Volgens Newara. Wie Sranan? Goedemiddag, goedemiddag. Volgens Newara. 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 Wie Sranan?
Al die diaspora buitenlanders wil ik zeggen een goedenavond, goedemorgen en een goede middag. Midraya Pokoristo. En volgens mij boven man begrijp, of kan je dit begrijpen? Is dat zo nog maar begrijp mensen? Volgens mij gaat dat maar aantal items. De paras maf me. Mensen para, a poco dis midraji uno speciaal. Usabi of uno sabi of de sansami taki tak uitro zombie bijna mi wan bribi sam taki smafu para oka kosmi baka we ser u yeye we ser u kra. En we doen gewoon mee. Unesor amang tak asanego. Wie houden jullie voor de gek? We horen streefie voor de gek. We horen jeje voor de gek. We horen de bigisma voor gek. We horen alle den. Jong, alle den winti para o longwe jong. Alle de buwiti. Do gwe. We mek wa man kon dape. Mek alle de winti wrak. Tak alle de bong bigi bari. De taki. De wiwirif dape taki. En dan blijven jullie accepteren. Want er is een koning gekomen. Er is iemand die jullie weer gaat helpen en beloven in para hoe het goed gaat met Suriname. O epuna want land die roko. O je want to contract. Da o ser unubaka. Want de meisje biggie hap. En de mam gebruik. En jullie weten niet eens dat we geen racistische mensen nodig hebben in Suriname. We hebben geen racistische denkenfiguren nodig om leiding te geven. Give Sranan man nanga Sranan uma. Mens actie misref ala de af. If we begrijpen, we go. If we begrijpen, eindelijk kwam Lacey, tak 2025, moet we een jari, zou het een juiste besluit. Wat we tek besluiten, en we zien wat er gebeurt. Nou wat tuma nomo. Nou wat tuma nomo say por. Mama Sranan libi. Of une pina genoeg eten, no? Of behoren jullie tot de clan van de Chaprahas en de Chamars en de landvernietigers? Of na miwaishi sansa uneshi? Of nou een aantal man zei shi sa ununeshi. Want volgens mij onbegrijping. Dan me, zo lees me, luku trouwang, sa dit op social media to e kosi, dat je no pas me begrijping. Dat aan soma de go tekeer. Wat onbegrijp. Sepsa. Onbegrijp. Dek ala de money, na ala de contract. Kade minom last meeting moro, da me go dumi landbouw godoro. Tati kade. Kade na dati era.
Maar in elk geval, para man, u denki bunsa we duara. Uno seru bigisma yeye, uno seru kra, want ala de bigisma dape, nanga de winti sawe chadrape, do loli mo guara. Mino sa karning, me fu arka poku boom, usa begrijp sa metaki. Usa begrijping, en de fu ne begrijping, dan mi begrijp dat ik userik ba. Userik ba. Maar in geval, ik weet niet wie gisteren een politiek partij heeft gevolgd met zijn feestvergadering. En die man doen alsof ze nog 5 of 10 jaar gaan zitten. Want het lijkt alsof politieke partijen van een familie behoren. Het lijkt alsof men voor een bepaalde groep wil praten. Maar ze vergeten, laat ze maar gaan evalueren wat ze voor hun mensen hebben gedaan. Want zogenaamd komen ze op voor hun eigen volk. Laat me nu terugbrengen, nauwelijks 15 seconden. Nou je arkama even, hoe arkama. Piki morodeng, u koni morodeng. En wacht, ik me look even. De vrouw voor unu moro, mooi moro die ding. Dus als we met dat ba. U bigi moro ding. We vervoer moro ding. We te grong moro ding. We horen egisma voor de gek moro ding. We zeru egi volk moro ding. In plaats van op het podium komen uitleggen hoe we Suriname uit onze pinari kunnen halen. We zijn met 600 of 650.000 mensen. En politieke partijen komen nog steeds liggen op het podium. Geven een grote show weg. Maar ze praten niet over productie. Ze praten niet over hoe ze een volk moeten leiden. Ze praten niet, dat luister nou, er wordt zoveel tri gegeten dat we een tri-fabriek moeten maken in Kommerwijnen. Ze komen niet eens praten over, van luister nou, die salto die zo geweldig is van onze gemeenschap. De mooie vrouwen die salto maken. Dat we dat keertje kunnen inpakken en voor de wereld komen verkopen. Want ze kunnen niet zo ver denken. Ze gebruiken die mooie vrouwen alleen om de wereld te laten zien dat we mooie vrouwen hebben. Maar nul. Alles van hun is kono lanti, wat lanti man, wat lanti uma. Maar niks productief. Want hun politiek is alleen maar binden mensen die bij de staat moeten gaan werken. Ze alleen zoeken mensen om mooie vrouwen die gebruikt kunnen worden in alle soort mooie dingen van hun in hun leven. En dan vragen ze van luister, komen jullie bij mij? Want ik ben de redder van Suriname onder de Javaanse beweging. U gebruikt de Javaanse beweging. U gebruikt de Javaanse gemeenschap met het etnisch politiek denken. Anno 2023. Anno 2030. Waar is jullie visie? Waar is jullie mission met jullie volk? Als jullie zo
aan jullie volk denken. En dat is Suriname vandaag. Etnisch politiek, dat maakt Suriname gewoon kapot. Ga kijken hoeveel mensen zout drinken. Want als je die groep van volk niet had, wie zou ook zout drinken? U bent minister van Binnenlandse Zaken. Wat hebt u gedaan? Als leider of als zogenaamde leider van uw politieke partij. Jullie hebben zoveel keren kansen gehad om te regeren. Wat heb je voor het Surinaams volk gedaan? Want alleen mensen die rood aan hebben en jouw politiek partij aanhangen en die billenlekkers. Want u geeft uw jongeren zelf geen kans in jullie politiek partij. Goed geopgeleide mensen van Partij Hoor geven u geen enkele. En nimmer zal het ook gebeuren met jullie aan de top daar van Partij Hoor. En dan kom je daar uitleggen hoe geweldig je politiek partij is. Dan heb je invloed gehad van de politieke ABOP. Wat een praatje. Je was 0,0,0. Ga alleen in de verkiezingen. No? Ga alleen in de verkiezingen. Ik daag u uit. Je komt niet eens praten, Jereno. Akondre een probleem. En voor alle politieke partijen ook. Je hoort ze niet praten. Want trouwens begin na jas na das. Die 2025. Trouwens begin na alles wat Japon. Ja, ik ga minister worden. Ik ga dit worden. Hoge hakken ga ik aantrekken. We gaan gratis vliegen. We gaan gratis naar Dubai. Met onze zakgelden en de daggelden en zo'n soort helden. Mensen kunnen niet voor operaties betalen. Waarom praat je niet daarover? Met een mooie verhaal. Ja, je bent dit, je bent op money. Maar president. Gelul verhaal. Chocolade Mars. Ik heb net een lekkere chocolade vanuit Nederland gaan van de diaspora. Mars. Look hoe dat zo. Ah, dat mijn jang. Kijkt u. Mars mijn jang. Meneer. Mars mijn jang. Chocolade. Voor mij dat in jang. Dat kan je chip verstaan. Van je draai wat kondre. Want alles wat man wat trong president. Alles wat man wat trong president. Potu kandidaat no. Poti kandidaat kost me een kandidaat. Als het nulloos is of vulloos is. We hebben niet een president toch. We dachten allemaal Suriname zou gered worden toch. En niemand praat. Iedereen is vergeten. En we staan nog steeds foto's te maken. Huh? Huh? Ja toch? We zitten. Unai je no. Of moeten jullie allemaal gezien worden? Huh? Mensen, alsjeblieft niet appen op mijn nummer. Alsjeblieft. Ja? Dus, meneer, Togo Tapa Podium, leg je achterban uit. Dat ik ga bedanken als voorzitter. Papa gaat bedanken als voorzitter. Want er zijn jongeren in de Partij Hoor die het beter kunnen doen. Die een visie hebben. Of, dat is niet nodig. Ik kan wie Sranan. Want ik heb plaats voor ze. Partij Hoors met een visie, een missie. U weet wat we willen voor Suriname. Die niet stelen. Die geen grond pikken. Want je hebt ze ook daar in Partij Hoor, ja. Ik ken een aantal toch? Maar nee. Jullie gaan voor hoeveel ambassades, hoeveel ambassadeurs, hoeveel consuls, hoeveel directeuren, voor mijn familie, voor mijn vrienden. En jullie allemaal zijn hetzelfde. Jullie alle die partijen hebben, zijn hetzelfde. Een aantal verschillen.
Wanneer je met politieke partij praat, dan hoor je van wat zijn je ambities. En wanneer ze antwoord geeft, dan kijken ze met open mond naar je. Maar dat zij doet politiek. Ik vraag ze, waarom doe jij politiek? Allemaal willen 17 ministers, 100 directeuren, 100 buitenvrouwen die naar het buitenland moeten gaan als consul-generaal of werken op de ambassades. Alleen maar rotzooi en rommel van een aantal politieke partijen. Alleen daarover willen ze praten. Ze willen niet praten over van hoe zie je het ministerie van Gezondheidszorg? Hoe gaan we uit de diepte gaan? Hoe kunnen we vrij dit, vrij dat? Hoe gaan we met de salarissen doen? Want wanneer een staatsoliedirecteur, naar mijn mening, 10 keer verdient dan de president, en niemand wil erover praten. Maar dadelijk als ik een salarisstrip zet, van directeuren, die meer verdienen, 5 maar 6 maal verdienen. U hebt gezien toch? Ik heb het gezegd. Toch? Ik heb het gezegd. Die de Luku zal dit op YouTube go Luku. Een van de best verdiende presidenten in Suriname. 8 maal. Dat Luku sa Barbados prime minister redu. Go Luku de trouwen. Luku sa ome jari de tangba. En Luku ome de verdien. Luku nu president. Hele dag reizen. Met een bende. Ik weet niet van hoeveel mensen. En die schelden me wel uit, ja. Die schelden me wel uit. Wel, luister nou, regering. Be prepared. Be prepared. Je gaat zien wat voor brieven de laat. Ik ga je daar weer naar het openbare ministerie gaan MPG. Ja. U gaat zien. En dan gaan jullie voorbereiden. Met bewijzen. U gaat zelf zien. Ishimi sorwa woyo bakata. Openbare ministerie met bigi actie yo. Ano ten nieuwe Sranan na kusi schrijf wa briefi. Met onderliggende stukken. Meka regering kon verklaar. Ja, jammer dat minaba minister nummer Noor Mohammed. Anders mi ba bellen voor actie. If I sap myself a woyo. If I sabi sma het pai uit. Sots ma ik kies aan money. Tap zot rekening nummer aan money stop. Dan wat aannemer ook al leggen uit. Het gaat 1 miljoen extra kosten. Maar ik ga het betalen. Bullshit verhaal. Rommel chocolade Mars. Schaamteloos. Sommige aannemer bel me dat de mij bouwen herstellen constructie top of the line met de vis verkoop met airco alasan compleet. Van bedrag. Dizzy. Mekakba. Mekakba. Regering. En moet tegunu. Wisranama. Vanaf januari gaat Wisrana Progress launchen. Dan ga je zien hoeveel politieke partijen onze programma gaat overnemen. Maar niet erg, als ze maar uitvoeren. Progress. Januari komen we uit. Blijven jullie ook Wisrana page volgen. Hij komt. Hij komt. En er gaan heel veel zaken nog naar het Openbaar Ministerie. Er gaan heel veel zaken nog naar het Openbaar Ministerie. Tek je eigenlijk ook. En we gaan ook naar de CARICOM gerechtshof. Dan kan Kirmi minatrobi motaki. U try to Kirmi. U gona den bonanza man. U kan go moro. U kan go moro. Meka samenleven sabi. Mi dede na unu. Mo charu gwa CARICOM gerechtshof. Mo jun sheng. Sheng mo junu. Mina next day last moro. Mina next day last moro.
Sranan, mo takwa santide. En alle de DNA-leden, sa weer pyjama stribi. De DNA-leden, sa eweri, nanga de weer de bigi go-go bril. Toch? En mensen, sorry, mo takera. De lul na DNA. En de tanstribi in DNA. Want het gaat om belangen. Een aantal DNA-leden, ik heb het al gezegd. De ser unulik Sranamang. De ser leiders. Want toen leiders zeiden jumpo. Deze de serie. DNA zou moest controleren waar regering. DNA-leden zou moest controleren waar regering. Sell-out uno. Daarom. You can be prayer. Ik heb het ook eergisteren gezegd vrijdag. Tegen politieke partij. Weet wat jullie zetten als DNA-leden. Want wij hebben al gezegd. Want politieke partij zou Chimche op het 51 naar met DRRR. Na fullo uno. Want DR en RR's worden ook gebruikt en misbruikt. En daarvoor willen ze jullie hebben. Want ze weten alle politieke partijen die DRR afuneko initiëren. Dus laat je misbruiken hoor. En gebruiken. Laat jullie misbruiken en gebruiken. En iemand die 51 leden zet. Met deze nieuwe kiesregeling. Is voor de gekhouwerij. Dus zero uit. Uno takikba 13. We zetten niet meer. We brengen nummer 13. We gogi 13. Landelijk. Dat mag ik jullie ook zeggen. Uno kopot 51. Voor loa volk. Voor takjeren nou ay uvalk. Udisi udati. We lukken de politieke partij. Maar wansa met tegunu. U potwa man. Of u potwa vrouw. Me op een heer boeku. En mo tegi. En dan mag zij weer. Is het ex-minister. Ex dat die mo nyauw. En je mag naar NPS gaan. Je mag naar VAP gaan. Je mag naar partijen gaan. Je mag naar HVB gaan. Je mag naar elke goddamn partij gaan. Geloof me, ga je uitkleden. Ga je uitkleden. En daarom zijn jullie boos. Want deze man heeft. Doe. Dat doe. We nyama volk. We trea volk. We kira volk. Uno mas sorgu 600.000 man. Om eens bij jullie naar Rotterdam. Om het ziekenhuis naar China. Naar 600.000 man rokoman. Uno sheng. CARICOM-leiders. En de president ja jokers. Want minister voor zei dat mij kan joker in Dubai. He is a joker. He is a joker. In Musheng. Musheng. DNA-leden. 18 miljoen. Arkeja mensen. Voor mij is er 8 miljoen over. Uit de verdragsmiddelen. En om Arki moest samotaki. En de DNA-leden zijn volgen naar een fake account. Hoe Arki samotaki. Er is ongeveer 8 miljoen over hoor. Hou me ten goede. If mama sabi, hoe verbeter me. Uit de verdragsmiddelen van 1975. Daarom laat NPS komen praten. En de mensen die bij de NPS te veel te lullen hebben. En mij dingen zeggen. Kom jullie praten. Laat ze komen vertellen waar al die middelen zijn gegaan. 75, 80. Uno lul. Uno lul me. Mo op een boeken voeren. Mo op een boeken voeren. O lul me toch? Tal lul. O go sluit aan de NPS. O tal lul me. Te o go dape uno takang een fake account. O takang een echte account na mi. O bedreig me na een echte account. O kan een fake account. Uit de 18 miljoen. O hou me ten goede. Is 5 miljoen. Is toegewezen aan gezondheidsautoriteit. Wat gezondheidsautoriteit sa ministerie poti kan de minister volg opdrachten uit voor wat toe chaprahas
was zorgautoriteit sanagona DNA sanagona voor de karasan voor de man dat president ne arkidentu hoe heb me even mijn geval was zorgautoriteit zou moest gewoon DNA voor keur goed want je praat over verdragsmiddelen 5 miljoen en hoe verbeter we? Want nou een roversbende zou de bezig. En wat tegen ik heb het ook gezien van al die middelen vanuit Nederland. Alles gaat, 99% gaat terug naar Nederland. Met al die dure consultants. En laat de minister komen vertellen. Of laat de persoon komen vertellen. Hoeveel consultants al die bezig zijn? Hoeveel maanden zijn ze niet betaald? En wat zijn de bedragen? Dan gaat u zelf zien mensen wie Sranan. Dat die hele 5 miljoen. Het komt niet ten goede van al die zorg die de mensen hier hebben in Suriname nodig hebben. Ze kunnen niet eens een operatie betalen. Maar consultants verdienen 10, 15, 20, 30.000 euro al. En er is nog geen moer gedaan. En consultants zijn 8, 9 maanden bezig, 6 maanden bezig. Als ik me niet vergis. Naar mijn mening. Maar ik tak je toe bij of me afkat. Ik weet niet wat dat is, maar goed. En de DNA-leden slapen. Want niemand stelt een vraag aan de minister of aan de president. Oké, je maakt een zorgautoriteit. Maar wat zijn niet geteld? Wat zijn niet geteld? Dat er wordt niets aangenomen in de DNA. Het ministerie van een aantal chabrahas. Want het geld moet gevreten worden. Het geld moet eigenlijk vernietigd worden. Want zijn verdagsmiddelen voor de Surinamers. Die hier zijn gebleven. Die alle ontberingen hebben meegemaakt. En wat krijg je? Niemand controleert. En geen enkel pyjama drager of draagster of duster drager of draagster die actie niks. Maar het ministerie komt met zorgautoriteit. En dan wordt de directeur daar geplaatst. Zonder goedkeuring van de DNA. Want het mag. In welk land leven we? Dadelijk hoor je een klokkenluider die weer een brief gaat schrijven naar OM voor onderzoek. Dan ga je horen, wie is die klokkenluider? Ja toch? En zo gaan er meer zaken naar OM. Ik kijk naar OM en ik kijk goed naar OM, ook in het zaak van meneer Van Trik. Ook in het zaak van Van Trik. En dan mag Van Trik niet praten. Zijn democratische recht. Want in dit land mag je niet meer praten. Je mag niet zeggen dat we horen aan paspoort. En usap nomo dan een politieke proces. Zo we beginnen aan mij toe. OM. Doen jullie niet aan politiek. Doen jullie aan recht. Wanneer je zoveel macht hebben. En dan kun je telkens willen opsluiten. Soms terecht, soms onterecht. Wanneer ik mijn zwarte handschoenen aandoe, is het terecht, ja. Maar wanneer ik mijn zwarte handschoenen niet aantrek, is het onterecht. Want ik praat nu hier voor wie Sranan. Dat je zijn politiek bezig, ja. Maar wanneer Nakusi brieven schrijft. En ook voor smaak en laster. Dat onderzoeken jullie niet. Maar die mevrouw mag verder praten over de markt. En ik mag niets zeggen over de markt. En we gaan weer schrijven. En ik ga blijven schrijven.
En ik ga ook anoniem beginnen te schrijven. Dat zoeken jullie maar uit. Dus wat verzorgingsinstituut ik kom. Dus eigenlijk een ministerie. Kan doen op. En dan moet ik de minister bellen om te vragen dat een ministerie bestaat. Het is baka asalisi. Dan doe op toch een ministerie. Weet je wat zo jammer is, hè? Ik weet niet als jullie gevolgd hebben. Op een CARICOM meeting. Ik ben Surinamer. Ik ben een nationalist. Maar wanneer een president en als die chaprahas daar op het kabinet niet eens zien welke kant het Surinaamse vlag van de president moet zijn, dan vraag ik me in gemoede af, Juna was Sranan, you sap tak international en luku ala de sandisi. En zo toevallig, ik kreeg het vanuit Trinidad. Tak, look this, can you talk about it? Is this your president of Suriname? The people there in Suriname, they know. Ik krijg het gevoel dat hij meer van een buurland is, dat hij van Suriname is. En dit soort mensen zeggen dat ze van Suriname houden. Dit soort mensen komen op het podium staan en zeggen van ja, mi loopt Sranan, mi ebi Sranan. En wanneer hij in de DNA staat, dan praat hij van er komen goede tijden. Ja, en dit is pas het begin. De Surinamers krijgen, we willen die 800 ook geven hoor. En ze hebben 4000, dan kunnen ze lekkere cash eten hoor. Wanneer ze 4000 geven of 2000 geven of 1800 geven mensen. Is hun rekening vet gemaakt in Panama, in Dubai, in Hongkong. Onthoud dat. Wanneer ze lachen en je moest look the body language. Kijk jullie goed naar die body language en het gelach van de persoon. Dat spreekt boekdelen. We zijn niet serieus. En op dit soort mensen moet je opkijken. Op dit soort mensen moeten jongeren gaan kijken en een voorbeeld nemen van dit soort grappenmakers. Je moet hun body language zien wanneer ze op het podium staan, wanneer ze DNA staan, hoe ze staan te liegen. De mij knappen lee. Ja, volk. Ze staan tussen andere bevolkingsgroepen, alleen voor zichzelf, want ze kijken naar die oil en gas. Ze hebben niets te maken met jullie. Want ze moeten blijven vreten. Hun hele familie moet eten. Want er worden bijna 5000 NV's opgezet. Van familie en vrienden. Fast tempo. Appartementen worden gemaakt. Op fast tempo. Om ook die buitenlanders voor de gek te houden. Denk je dat die giganten niet weten wat er gebeurt? Ze kijken ook richting wie is wie, wie is wie. Alles draait om geld. Het gaat niet eens om het volk meer. Het gaat niet meer om arme mensen meer. Het gaat om een stukje paar clans in deze gemeenschap. Dan hoor je mensen op het podium praten alsof ze voor jullie opkomen. Ze schreeuwen ja en de rijken worden rijker. Met 3 agenda's praten ze op het podium. Heb je ze gisteren ook niet gehoord? Hier aan de Beekhuizenweg? Hebben jullie dat gehoord? Ja toch?
Of heb ik Ali gehoord? Of hebben die bigisma van me gehoord? Als je ziet wat er gebeurt. Documenten die je ziet en natrekt op waarheid, dan vraag je jezelf af. Dit soort grappenmakers. Dit soort grappenmakers, ja. Soms wil je dingen zeggen toch. Ik heb een vraag voor de OM. Openbaar Ministerie. Er is geen controle. Er is geen controle op de regering. Er is geen controle op de ministeries. Er is geen controle op enkele bedrijven die tot de staat behoren. Er is geen controle. Geen controle op Telesuur. Geen controle bij SLM. Geen controle bij SLM Pensioenfonds. Geen controle bij LVV. Geen controle bij al die instellingen van LVV. Openbaar Ministerie. Speel geen politiek. Het Surinaams volk gaat met jullie afrekenen. Mama Sranan gaat met jullie afrekenen. Uduroko boom. Uduroko boom. Openbaar Ministerie. Wie controleert First Lady? Gaan jullie daar ook laten onderzoeken? Weten jullie wat de bevoegdheden zijn van de First Lady? Gaan jullie ministerie van Buitenlandse Zaken ook onderzoeken? Wat doet de inlichtingendienst? OM, hebben jullie inlichtingendienst? Werken jullie met de inlichtingendienst? Dan gaat u zelf zien dat de corruptie de laatste 3 jaren, weet je over de laatste 2 jaar, toen afjaren, hoger dan al die regeringen die zijn geweest. Vanaf 1975. Goluku. Goluku. Want waar ik play orden onderwijs. Maar hij is ook met familie en vrienden bezig. Laat hij komen vertellen wat hij in die keer heeft gedaan. En welke familielid daar is bevoordeeld. Laat hij komen vertellen. Wanneer hij bezig is te ordenen. Family and friends. Laat gaan kijken. Laten we gaan kijken. Mensen, ik wil iedereen bedanken. Iedereen die mijn video share, wil ik hartelijk bedanken. De mensen uit Nederland, uit de hele wereld. En mijn lieve volgers, die ook een chocolade Mars voor me heeft gestuurd. En een mooi lekkere pakketje met Milky, wil ik ook bedanken. Ik wil iedere volger die mij een leuke app stuurt. Vooral Shori vanuit Spanje. Sranan uit Spanje, de Surinamers uit Spanje. Lobby, lobby, lobby. En iedereen. En ik zeg aan iedereen, overal. Ik wil iedereen bedanken die me shared. Die me een gezegende dag toewenst. En ik de kracht krijg om verder te gaan. Voor mijn haters. Ja, die heb ik geen boodschap. Ik zou zeggen, scheld jullie maar uit met jullie fake ID. Maar challenge me. We zijn terug. Ik wil iedereen bedanken die mij ook power wanneer ze me zien op straat. And I know I do a job. Let we see. Wat de vruchten zullen zijn 25 mei 25. Ik zou zeggen,
blijf jullie mijn video sharen. Voor mijn YouTube volgers wil ik zeggen, blijf sharen. Like my YouTube en like my page. Ciao, ciao. Mama Sranan, I guess you are the pronta pi. Bari, ma che ci tacchi uneyerevi. Mama Sranan, I guess you are the pronta pi. I guess you are the bromica stand to you. I guess you are the bromica stand será grow for you. And tak the biggie one and make some food for two. Forget the food and carry mas trancado a day. Mama Sranan, Sranan, you pardo. Sweetie Contre, Sranan, vedi pardo. so benji. Sranan, you pardo. Wana male access, na lobe Sranan. E futaki, ulobi Sranan. Nanga moko ngone sore minutu. Eu trevas potu, nanga de tori sawedu. Abile speki, ina kondre. A prespe mas rapot minanga you. Mek sawedu, mikasi Srana lai gudu. Mi brada no go take one sansa I love you. This is a day tu auro ko nanga tu kringano. And if one is Srana musutra. Da me ki wala mala keki inu teki na logu. Mama Sranan, Sranan, you pardo. Sweetie Conte, Sranan, vedi pardo. you know mo crazy. Sranan, No. So way axi. Na lobi Srana. Mama Sranan, oh yeah. You know mo crazy. They wantra. Na lobi Srana yeah. Na lobi Srana. Mama Sranan, oh yeah. You know mo crazy. Na lobi Srana. Na lobi Srana. Na lobi Srana. Group to do then do. Sana de seri you. Let them tabuna do. Sana de seri you. Play what try. Group to do then do. Sana de seri you. Let them tabuna do. De seri